Deze week ben ik op paard met Jelle Soeboer. Drummer, schreeuwer, onderwijzer, maar vooral Tweede Kamerlid. Hij neemt dus mee naar je dokkum van zijn jeugd. Wie geen del bij zijn ouders kwallen. Ik kan mij net herinneren dat ik ooit Nederlands praatte met een van mijn leraren. En wie hebben Biet? Biet. In de Wattelhaven. Ja. Young Sandy Gray came to go home bay all the way from PEI, where the weather's rough and it Ik ben Joert in Dokkum voor een treffen met een man van alles. In 3 woorden, Jelle Soeboer. Hier is zijn burg net meer vallen in een terughemelleefde Dokkum te vinden, maar vooral in Den Haag, waar hij Tweede Kamerlid is voor NSC. Als oud-onderwijzer houdt hij van de Friese geschiedenis. Ik had daarom de skippers van de Oud-Dokkumer Priem reevoen om ons naar de visstek te brengen, door de historische Dokkumer Graag. close and you'll hear a ghost in this story that I... Goeie. Nou, goeie. Hoe is het, jongen? Dokkum is onder elkaar, hè? Of net? Ja, goed. Zo Hoe is is het met het. jij? Ja, best, jongen. Nou, het is nog een druk leven, was een praat in Den Haag. Maar hoe is het nou om je weer even te staan in Dokkum? Ja, jongen, thuiskomen in Dokkum, in Noord-Friesland, dat is altijd het mooiste wat er is. Ja, hoogtepunt van de week is Ja, precies. Ja. En nou leid je wat achter, leid je wat moois achter, een bootje. Volgens mij komt het wel wat uit een boordenfamilie, hè? Ja, wij zijn een echte boordfamilie. We zijn altijd op het water, altijd varen. Mijn ouders, mijn omkes, mijn paken, eigenlijk de hele familie. We zijn eigenlijk altijd op het water, altijd varen, zelf zielen. Hier lekker prut in de graaften. Nou, dan gaan we een stukje varen. Dus ik zou zeggen, we stappen in, dan gaan we die kant af. Doffer. Mooi stadje, Tamme. Ja, mooi. Toch? Ja. Dat is fantastisch. Dus als lief jonkje wist hier al te vinden. Waar is die al? Ja, tjoh, ik ben natuurlijk hik en tijn in Dokkum. Dus we winnen hier een heel soort. En we hebben een boordje te lezen op Elaan. Dus, Oh, daar ben je mooi tegenbij. ja, dus roeien door de graven en letter mijn motor erachter wat omvaren. Dat Ja. is schitterend. Ja, Ja, en Dokkum is gewoon van oud wetter. Misschien wel juist van oud wetter. Natuurlijk een prachtig stadje. Save my soul. De skippers van de Priem zetten ons af bij de Wattelhaven. Een prachtstek om een angel uit te smieten en waarom te gaan naar de Dokkumer jeugd van Jelle. Wat wist je vroeger van jonkje? Ik vroeg van jonkje, ja. Ik hier een hele rieke fantasie. Ja, van alles bezig altijd. Drok. Ja, de rock. Ja, dat zei ze even mij. Ja, ik ben echt zo druk als een stiekel. Ja? Ja. Ik zei dat een keertje eens met hem. Ik zei, "Mem, ik had zo druk als een stiekel." Toen moest ik heel wat grijs omdat ik het verkeerd zei. Maar ik ben echt wel, ja, ik ben wel druk. En altijd bezig en altijd praten, een heel soort praten en van alles bedenken. Vonden ze er eigenlijk wel eens wat van dus? Hij is al met men, die moest er al om leidje. Dat Ja, is nee, dat zo daar vonden ze zeker wat van. En dat we er nou haar ik, is met hem zei ik, nou ik zelf een zwansje ha. Die is echt best druk. En dan zei hij met me, het is echt, dus kijk, het is die vroeger. Het is echt druk, echt altijd praten, alles witte wollen, oeral naar vregen. En die ik echt. En hoe ben je die opvoeding? Dat is wel best eigenlijk wel heel Fries opvoed, denk ik, of net? Ja, zeker. Wij, de Friese taal spelen wel een grote rol bij ons thuis. Bij ons thuis, maar ik bij mijn pakers, bij Geliekse ek, ja, dat is wel wichtig voor ons. Ja, zoals iedere paken die wennen echt vlak bij ons. Hè. Die wennen de diek oer echt onder de gracht, in Dokkum. Daar winnen we natuurlijk een heel soort, omdat het echt vlakbij wie. En ja, hadden we daar dan eten dus. En dan na de krentje breien, dan kwam de Bijbel op tafel en dan waren er voorlezen. In het Fries. In het Fries. En ja, prachtige rieke wutskot. En dan hark ik als jonkje naar al die mooie woorden. Ja. Dan gaat voor mij niet eens zozeer over de inhoud, maar wel over de taal. Dat wie een oude Friese Bijbel. En dat vond ik prachtig om daarna te luisteren. Naar die spraak dat u voorleest. De mooiste woorden staan erin. Soms woorden ben ik er nooit van jet in. En dat wie dan Fries en dat vond ik prachtig. Dus daar is eigenlijk wel een beetje die leefde van de Friese taal misschien wel wat ontstaan, of niet? Ja, zeker. En ik zei, beide paken zien dat gewoon een soort mij. Dus daar is mijn leefde van het Fries, denk ik. Daar is het begonnen, daar is het shitje planten. En als er nou zelf bij Roomsjust, dat nog wel mij, dat denkt van, nou ja, nou steen ik hier, ik kom op van de Friese taal en dat is daar waar ik aan. Ja, zeker. Dat is belangrijk voor mij om te weten wat het wijkam is. En het is dus ook belangrijk voor mij om daar voorop te komen, elke dag. Want ik denk dat het het is een rijkdom en het is echt heel kwetsbaar. Als je er net voor opkomt, kan het je zomaar uit de vingers glippen. En dat geldt voor het Fries, kan het zo aansnijden, geldt voor het Nederlands. Dus daar moeten we echt om denken met elkaar. Daar hebben we alle keer een taak in, denk ik.
Tja, Angel, ik heb beet. Daar gaat er. Ja, Wat verdikken nog een taak. een beertje. Een hele mooie beest. Mooi, hè? Ja, Ja, machtig, hè? Mooi liedvisje, mooi liedbeertje. een schitterend beestje. Ja, en dat te beseffen dat ze een hele meter lang worden, hè? En dan echt een rovers. Zo gaat het, hè? Lid is we zwemmen. Wat erg. We were strolling in the gloaming where the roses were in bloom. Angelle en ik gaan op dezelfde basiskwallen zitten onder de ronde van de stad. Basiskwallen de Hoeksteen is het plak waar voor Angelle de leefde waar het onderwijs ontstaan is. Dit is lang lien, of net? Dit is echt lang niet tammen. En alleen nog een keer erin al, dan zie ik alles weer voor me. Ja, van die liedse dingetjes, hè? Die Je past, spion. ja, je Zie past er wat vroeger tussen trouw, hè? Ja, zie je, dat is dit stukje. Er zit een naaien in. Ik pas er nou net weer tussen trouw. Do not ask me, love, to linger. Wat lijkt het dan al heel lieds, hè? Ja, in die herinneringen is het gigantisch. Ja, dat is kwal, Angelle. Ja. Ja, hoe zeg je dat eruit? Dit weer in groep 8? Dit weer groep 8, inderdaad. En volgens mij, ja, als ik hier omstap, eigenlijk alles is nog hetzelfde in deze kwal. Er zijn hier en daar een hip kleurke en er hingen wat oorspullen omhoren. Maar ja, voor de rest is het hetzelfde als in mijn herinneringen, zeg maar. Dus dat is heel grappig om te zien. Ik heb nog een mooie foto van die kregen. Dus die als, ik denk dat dit Silbat, die leeft hier het Westerhaal net. Ik denk, ja, dit zal rond groep 8, groep zo'n 8 was. Dit wie in de boot, maar hij is heiden die. Stoer achter het roer. Wist dus hier was het woest. Dat is de... Ja, ik weet niet wanneer dat precies gebeurd is. Maar hier in groep 8 natuurlijk alle leerkrachten die het mooie verhaal vertellen kunnen, die meenemen in dingen, die masters die we die prachtig vertellen kunnen, ik muzikaal win. Ja, ik denk dat dat wel een voorbeeld van mijn West had. En toen moesten we natuurlijk in groep 8 in Zekkeltie de musical. Dus aan het einde van het jaar hielden we de musical en ik kreeg een van de hoofdrollen om een leraar te spelen. En ik moest jongen, toen ik vroeger zelf in de schoolbank zat, wilde ik al meester zijn. Terwijl de oren bij hem in klas weer naar mijn leerling en die moesten mij het leven soermeidje met propjes smitten en met vleentuchjes. En nou, ik denk dat hij wel een shitje planten is om letter leraar te worden voor de klas te gaan. Ja, wel bijzonder. Dat op die leeftijd het eigenlijk al een toch al daar, nou ja, eigenlijk zo daar al nijtingst en al things van, nou, ik wil die kant op. En dat is skiertnis die ik al zal luts. Ja, ik wist dat gewoon. En skiën vond ik mooi van alle verhalen die ik lees, alle boeken die ik lees. Indiana Jones vond ik prachtig, dat wie een van mijn jeugdhelden. Dus nou ja, mijn verhalen ben ik nog altijd aan de gang. Ja, en ik het Fries, denk ik, had je natuurlijk ook een belangrijk deel geweest. Ik kan mij net herinneren dat ik ooit Nederlands praatte met een van mijn leraren. Nee. Ik vind het echt leuk om hier weer te wezen. Angelle belonen bij tafel in de lokale politiek voor FNP. Hij stopte als master skiertnis en was een wethouder in Dokkum. Tegenwoordig zit hij voor NSC in de Tweede Kamer en had hij dus Friesland inruilen voor Den Haag. Hoe is dat nou om als echte stoomvriers in Den Haag te werken? Ja, dat is bijzonder. Het is een hele bijzondere verhaal om in te werken. Ik heb nooit gedacht dat ik daar te lonen kom zo. Maar het is ook wel heel mooi, want van nu daar is het echt dingen doen met grote budgetting. Dus ja, dat is wel echt het verschil, meidje. En had ik een keerzijde? Ja, het had ik een keerzijde. Het had een hele duidelijke keerzijde, want de politiek stiert nooit uit. Hè. De politiek zit altijd on. De telefoon die gaat altijd, ik zat weer nou zat een visje even, gaat altijd terug. En de keerzijde is dat ik aan thuis ga, hier vlakbij. En ja, je bent alle dagen ontafwegen hoe je dat in balans houden kennen. Een baan die het alles van je vreegt. En ik aan thuis werd je er graag voor wezen vol. Dus dat is wel de andere kant. Dan moet je elke keer het liek weer in Gent te vinden. Een beschreeuwer, masterwest, nou in de politiek, muziekmaker. Wat wist hem eigenlijk? Waar lijkt hij het over zijn? Nou ja, ik moest mezelf ooit eens in 3 woorden voorstellen. En toen skeerde van alles erom in Holland. Uiteindelijk kwam ik op mijn eigen namen. En ik denk dat dat is wat ik ben. Ik ben gewoon mezelf. En ik zei eens graag ja in dingen. En ik ben nog steeds dat jonkje die een prutte fantasie had. Die nog steeds alles weten wil. Dus daarin is weinig verloren. En ik denk dat ik breng ik in waar ik nou ben. Ja. En wat in de toekomst gebeurt, dat zullen we wel. Ja. Maar ik ben mezelf maar wat. Ja, machtig. Dus in 3 woorden. Angelle Soeboer. Ja. Ja, dat wie maar. Prachtig. Ja. Wit.
Ja, die hele dobber is vertrokken. Dat meen je net, dan had het weet. Ja. Een dikke stiekelbeers. Dit is toch schitterend. Laten we eens even kijken. Wat meneer. Hoe viel dat nou, hey, om weer wat te vangen? Dat is lang lien. Ja, dat is lang lien, Dat ja. is lang lien, Tama. Ik smit hem erom. Let er maar wat zakje. Zwemmen, jongen. Hoppa, de Wuttelhaven. Nou, dat weer een mooie dag, joh, net. Dit een superdag. Vol nostalgie. Ja, hè? een nostalgische dag. Ja. Oh. Nije weken in Biet. Jan Ikema. Hij neemt dus mooi naar zijn haas. Goeie.